Before you pray, before you speak, before you spank, before you pray, before you speak, before you spank, before you ride, before you quit, before you die. Lekker. Die is goed.
zijn wel vaak zat geweest. Vuurwerk kopen. Heel lang rij. Dus. Draak 20 meter. Pyro shopping. Pyrotechnicatuur 6 zo. Ja. Platon. 1.3G. Eindbom. Fik erin. Ja, juist. Wacht even. Hoppa. Lekker. Gewoon goed. Lekker smeulen. Very nice. Nee, als niet. Goed hè? Ja, hoor. Oké, fik erin. Ja, die zit op de troep aan. Oké. Ja, champion nummer 4. Fik erin, 20 keer. Hoi, ploppertje. Wat was het? Lekker. Toen er door. El gato vuurwerk. Ja toch? Zouden jullie die doppers niet ook even uittrekken, boys? Wat denken jullie? We moeten alles alleen doen hier. Ik gewoon niet allemaal in één keer de lucht in. Ik kan nee, niet steek van jullie in. Wacht, dan op de grond. Oké, deze twee dan, kom. Zo laat hij hem neervallen, is hij weg. Hey. Ja, 14. Gewoon goed. Lekker. Later. Tyfus. Hoi. Lekker zeg hij. Hoppa. Later. En tuus. Twisted freaks and twisted hoes.